De glasplaten uit 2006 binnen van striem in de kwaliteit. Al bij de bouw van de glazen kapen op de Orbaan Tjerke binnen al een paar vervangen. Ik in de oren het zien hier binnen 2 keer nieuwe platen in het dak zetten, omdat ze stikken wienen. Door weersinvloeden is dat gebeurd, door hagelbuien, door hoge temperaturen, lage temperaturen, door ijzel. Het materiaal wat destijds gebruikt is niet helemaal optimaal en dat is eufemistisch gezegd. In totaal kost het vervangen van de platen zo'n €100.000. Het geld hiervoor kon net meer verhellen worden op het bedrijf van Doetiers, omdat het net meer besteedt. Het mag daarom bij elkaar gebracht worden met giften en donaties. Het werk is duur omdat het een bijzondere klus is. Deze kerk is natuurlijk een zeer monumentale kerk, eigenlijk een ruïne. En de mannen werken op 15 meter, 20 meter hoog met lijnen aan hun lijf, om het zo maar te zeggen, dat men niet naar beneden glijdt. En ja, je bent wel met glas bezig. Hij is boven helemaal afgekit en onder ook een stukje. Dat is voor de waterdichting. Alle naden tussen het glas en het staal zijn gekit. Dus dat moet eerst helemaal eruit, helemaal losgesneden. Met die kit zit hij ook al heel goed vast. Er zitten ook nog klemplaatjes op, zodat hij er nooit uit kan waaien. Dat allemaal eerst losmaken, dan de glaszuiger erop en dan kan hij er pas uit. Door de werkzaamheden is de tjerke 3 weken dicht. In deze weken kan het gebouw ook net gebruikt worden voor eventuele fotosessies of andere activiteiten.